Kijk eens wat er gebeurt als je niets doet. Wij als mens zijn heel erg geneigd om elke dag, bij alles wat we doen, iedere vierkante meter, hebben wij een beeld van. Wij gaan kijken hoe dat eruit ziet. We hebben een plaatje hoe die tuin eruit moet zien, hoe die parkeerplaats eruit moet zien, hoe ons erf eruit moet zien. En we gunnen onszelf niet de tijd om die natuur eens gang te laten gaan en om te bedenken van wat zou die natuur er nu van maken. Wij zitten met een vast plaatje, zo moet het eruit zien, waardoor we zelfs dingen aanplanten die er helemaal niet thuis horen. En het onkruid wat er wel thuis horen, gaan we wegschoffelen. Het is een beetje, af en toe je denkt van haaks op elkaar. Dus probeer een beetje de natuur zijn gang te laten gaan. Wat de gemeente betreft, biodiversiteit is wel een beleidsthema. Maar er was ook heel duidelijk een behoefte. Daar ben ik heel blij mee dat die dan ook gesteld wordt en geuit wordt, die behoefte. Dus de Om een Mark in dit geval, waar de gemeente al jarenlang een goede band mee onderhoudt, die heeft gevraagd van kunnen we ook zo'n bijeenkomst organiseren. En de gemeente wilde dat van harte ondersteunen. Als je permanent iets wil doen, dan moet je eigenlijk, dat heet een bloeiboog, dan wil je eigenlijk bloemen, struiken en bomen hebben die samen het hele jaar door ervoor zorgen dat er voor dieren iets te eten is, dat ze ergens kunnen schuilen, dat ze beschutting hebben. Vandaar ook dat wij graag deze bijeenkomst wilden organiseren samen met de gemeente. Dus juist om burgers nu in september wakker te schudden van hé jongens, als je iets wil doen voor de biodiversiteit, dan is september, het najaar, dat is echt het juiste moment. Je denkt dat je de koude winter ingaat, maar nu ga je de kiem leggen voor een geweldige biodiversiteit in het voorjaar. We hopen ook dat mensen iets breder gaan denken dan alleen de bloemenranden, maar dat ze ook denken aan meerjarige planten zoals struiken en bomen. Door samen te werken met landgoederen, met agrariërs, met natuurorganisaties als gemeente kunnen we dan het netwerk versterken en vooral zorgen dat de kansen die zich voordoen op het gebied van biodiversiteit, dat die ook benut kunnen worden.